Zo, de Megatereska knallers, 10 stuks van Privatex Pyro uit Slowakije. Geïmporteerd door Loods, dus uit België. Een halve gram, CE knallertjes. Minimaal 8 meter afstand bewaren. En we gaan ze eventjes proberen. Ze zien er leuk uit. Ze hebben een mooie afwerking. Even kijken. Even eens eentje pakken. Nou, zoals je ziet, het zijn de knallers, mooi lang lontje. Die zien een beetje uit als een knalpatroon. Hierachter een dopje erin, net zoals een cobraatje. Leuke knallertjes. We gaan ze eventjes testen voor jullie. Bam, jongen. Die knallen goed. Zoals je ziet, de hulsjes blijven liggen. Ze knallen erg goed. Kleine lichte piep in de oren. Dus zeker goedgekeurd.